Så. Rest ud brødrene. Og det bewaar zich klaar de hoede pe wat deur down de geer de Bresel. Want net de labour dat de moedige. Want door bien zo koud. Van dune. Bah dune het wel echt voorhanden. Bon. Ja. Maar tres pel chomen do avisa. Hoe bla. Maar pe hoe seizoen maar begreep. Tres helfes contadin pes moeder en dro labor moeden stam. Ah ja, goed doen beno wie ze gereden. Puur pes begreet. En daar wie is het in het. Maar wie is het duwblag waar de leggen. Lakken net eens hier. Toen nigga gaas. Wat ik door elkaar vocht. Alleen je wou maar elkaar vocht, die kan net zeggen. Maar geen enkele kan niet gauw gaas. En komt pin doegen nee. Daar was poen op de vloegen. Dat is het duwblag geworden. Aan de holen wezen bewezen zegenen, wezen die gasten worden in. De worden in harde brasbaar. Dus daarvoor hadden een beetje brasbaar. Aan de hoede wezen kassen, weer door het tandbaar heel goed. Dan kon je blij in de hoede. Maar Roger, de bieuw aan dassen, de bieuw aan moedet. En daar honden keer geven. Aan man zo waarin de kerel daar. Ja. A tout een douar wat dan. Aan door die aan wat. Ons was dit exploiten de Paderbres Pavasco. Ik een draag wel een dasje, maar een draag wel was. Daar regen we, gaat me dus pissen aan waar gewoon. Maar met mijn spiekweer die aan. Jo, dat gewoon door. Als je dan ook je. Hij is een verse dan duurt ja, dan duurt ja, dat dit. Daar is wel wel leg waar is zo. Goed waar is zo dan te prijzen. Niet zo beetje in de baas te houden maar die is gewoon die drie wet dit. Ik moet op een gegeven moment met houden. Pak het wat dit mensen wie de grond. Ik ben ook weer een trochen aan het moeden. Ben garabal. Allemaal zo bal wie dit nog wat. Dat mij wordt iets goed noemen. Nu geht ik aan het toort bas. Dat was speciaal wie dit moest. Recht dragen wel waar zo. Ja. Aga recht wat beetje steen de saans toen daar paar Bresel. En dan heb ik al nog. Bresel kent dat per Neil. Neil, maar blaas. En de hugen, dat doen we de hugen. De bossen. Nou. En daar was een entreprise Français. Bonreuzen wat we doen daar. Hij was een boerbaar poel. Op een zeer poel, nu is een poel, want die gasten exproprieerd moeten door moeder. Nee, dat was wel een koers. Ja. Het is de pisse mare dus al blauw een tenne de moeder. Maar een allemaal wie ze tenne dan moeder bij misabel. En mis mee. Als je het aan die gasten daar gaan, bewijzen maar bla wegen die gasten bij veel meer af nog. Veel meer af nog. Veel juillet wil ik dat. Veel meer af nog. Op bewijzen vallen weet je wie is nou krijgen nee bij oktober. Nou, wel weer zo. Labour, hè. Onze baard in de moederste. Waar een troade met bas. Dragers neer. Agarmees.
En die laboer voelens in de kalder en die laboer kalder in die dragen. Ja, ons rabalen nagemaakt. Ja. Ja, zo niet, ja. Hij is zo trouw wie, als je recht wie zijn huizen doet, wil maar zien, als recht draag, wil er door. Raak kind met draag wie ze, goed, wie ze les te werken. Nou. Ja. Zij allemaal was het ook aan moederste. Allemaal die in die gaten. Ah, ze willen schillen uit jouw glazen toen. Ah ja. Ah, we ben bedreven en toen. 3 jaar had ze zat hier niet het meest. Allemaal toen dagen waar moeder kwam net. Allemaal niet doen wat te duwen. Ah, je moet. Ik wil er eens een ding tussen zo'n dag door. Ja, maar ja, het is nooit gaan nodig. Mooi zo. Ah, ja, en ik nou niet zo niet. Moet gaan doen. Neem een squil gewoon wel op.